Zwart, die tweede Europese titel is een feit, hè? Ja, zeker. Die hebben we maar weer binnen, dus dat is super mooi. Dus hier in eigen Friesland, dan is het extra mooi natuurlijk. Ja, een soort verrassing in dit toernooi, want waar hier toch dat België net eens op het podium komen zo, die werden vierde. En Duitsland zie je hem in de finale, dat hier ik nog nooit bijmaken. Nee, dat hier we zeker net verwachten. Ik bedoel, ik hier toch dat België, maar ja, van tevoren hier gewoon in de interviews zijn al dat Duitsland, Portugal, Catalonië, dat die landen België wel echt moeilijk zoen, meidje. En ja, dat zegt ze uiteindelijk nou. Ja, België is echt wel verzwakt ten opzichte van vorig hier en voorgaande jaren eigenlijk. En ja, dan merk je dat ze het gewoon zien al die ploegen lastig gaan. Ja, dan vallen ze zelfs boet in het podium. Ja, zuur voor hun, mooi voor de landen als Portugal en Duitsland. Ja, we hadden alle 6 wedstrijden volgekend. Ik vond het een hele sterke hele finale. Je speelt in België. En dat was nevens mij echt een verrassing. Dus die is net in de basis. Nee, ja, dat weer heel onverwachts voor mijzelf. Zo had ik van tevoren de eerste hele finale net spelen hier, dan hier ik daarop insteld. Maar nu hier ik die spelen en ik speel gewoon goed. En ja, dan denk je dat je de finale ook in speelt. En ja, dan is het heel zuur dat je net speelt. En zuur is nog licht u druk. Ja, dan krijg je dat voor de wedstrijd de jaren. Wat is het zin niet zijn verder? Hast nog vregen waarom als er net in stiert? Nee, ik wie er helemaal klaar mee. Dus ik ga wel even met Leon sprutsen nog. Het is weer mooi dat Leon naar mijn tak kwam. Maar ik ga voor de rest net met de staf praten. Leon Simons, de coach. Leon Brouwstal ga ik maar praten. De assistent is maar wel, daar ga ik maar praten. Maar voor de rest hier ik geen zin in. En zo ben ik naar mijn tak kwam op het begin. Leon kwam dus uiteindelijk naar mijn tak, dus dat weer mooi. Maar nee, ik wie er wel klaar mee. Dat zegt denk ik wel in de warming-up van tevoren al. Ik die net heel volle mij en gelukkig toen ik erin kwam, dan zegt wel dat ik volgens mij wel een plekje hier verzinnen joh. Du scoort voor 2 keer, du hast alle rebounds, du onderschept een protte, du hast assist. Het leeft in een weer. Ja, zeker. Ja, ik had de hele vorm, het hele toernooi al, eigenlijk de voorbereiding al. Dus ja, ik wist dat ik goed weer. En ja, dan liet je het toch nog even zien. Ik doe het voor het publiek, ik doe het voor de medespelers die ik het joet. Maar van tevoren hier ik er net volle zin in joet. Komt er nog een nieuwe partij met de bondscoach? Ja, er komt zeker nog een partij. Ja. Dus daar geven we dan wel aan. Maar eerst hebben we een feestje met z'n allen. En sluiten we dit even nou. Maar ja, dit is voor mij wie het wel even een klapjoer natuurlijk. En daar wie ik net tevreden mee. Zeker. Dus daar komt nog wel wat. Nou, de knop kan om. Je bent kampioen. Je kan nou even genieten. Je hebt hem ook geplaatst voor het WK Takamere in Zuid-Afrika. Bist je erbij? Ja, dat is nog wel de bedoeling. Dus daar hebben we ook zeker nog bij wezen. En nou, daarna is je ook verder. Maar het WK Zuid-Afrika liep het mij nog een hele mooie. En een WK is sowieso weer een stuk rutter. En mijn landen China, Taiwan erbij en Suriname nou erbij. Dus ja, dat toernooi daar wil ik graag nog bij wezen. Eerst maar een feest in. Eerst zeker een feestje vieren.